belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Het CMC-ziekenhuis kampt met een ernstig personeelstekort. Daardoor is er geen ruimte meer voor reguliere patiënten op de intensive care en annuleert het ziekenhuis verschillende electieve operaties die de komende dagen staan gepland. Dat heeft het CMC gisteren in een verklaring laten weten. Er zitten momenteel 100 met COVID besmette personeelsleden in isolatie en ook is er een groep in quarantaine omdat die in contact zijn geweest met besmette personen. Momenteel liggen er 31 coronapatiënten in het ziekenhuis, waarvan 7 op de intensive care. De IC heeft 16 bedden, maar door de vele ziektegevallen is er maar personeel voor 10 bedden op de IC-afdeling. Dat heeft het CMC laten weten. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Voor de tweede achtereenvolgende dag werd gisteren een nieuw record bereikt op Aruba en Curaçao voor wat betreft het aantal coronabesmettingen op één dag. Op Curaçao ging het om 1056 nieuwe besmettingen, op Aruba om 1162. Ook op Bonaire is er sprake van een snelle stijging van het aantal coronabesmettingen. Als je de cijfers optelt, zie je dat 2 weken geleden op de 3 eilanden, de ABC-eilanden, er nog geen 1000 besmettingen waren. Nu, 2 weken later, zijn het bijna 10.000 besmettingen bij elkaar opgeteld. Drie mannen hebben gisteren een gewelddadige overval gepleegd. Ze kwamen gemaskerd binnen bij een minimarket aan de Piscadera-weg en namen de tijd om flessen sterke drank mee te nemen en de geldladen. Ze reden weg in een Toyota fiets en de opgetrommelde politie kwam ze tegen, waarna een achtervolging volgde. Die eindigde op de Amerikaweg toen de auto van de overvallers tegen de politie aanknalde. De 3 mannen wisten weg te komen met een deel van de buit. De politie heeft de zaak in onderzoek. Bij de Jumentoweg is gisteren een auto volledig in vlammen opgegaan. De wagen stond midden op de weg en is in brand gestoken. Er raakte niemand gewond. De politie vermoedt dat de auto eerder gestolen is en daarna in brand gestoken. Later op de dag was de hulp van de brandweer nodig bij Parera. Daar ontstond brand in een vuilniswagen van Celicor. Dat bleek een gevolg van laswerkzaamheden. De brandweer was snel ter plaatse en kon de brand snel blussen. Defensie laat weten dat het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Holland van eind november tot medio december een enorme hoeveelheid drugs heeft onderschept. Dat gebeurde in nauwe samenwerking met de US Coast Guard en de kustwacht Caribisch gebied. Het gaat om in totaal 4.735 kilo cocaïne en die zijn onderschept tijdens 5 verschillende acties.
Daarbij heeft Zijne Majesteit Holland voor het eerst de coördinatie en de aansturing van de deelnemende eenheden op zich genomen. De maand ervoor was het marineschip ook al betrokken bij 3 drugsvangsten. De overheid van Sint-Eustatius heeft gisteren een samenscholingsverbod afgekondigd. Op publieke plaatsen mogen mensen met niet meer dan 4 personen bij elkaar komen. De politie gaat controleren en laat weten dat overtreders kunnen worden vervolgd. Thailand heeft te maken met een hele snelle stijging van het aantal coronabesmettingen. Niets meer dan een week tijd is op Sint-Eustatius het aantal geregistreerde coronabesmettingen gestegen van 0 naar 72. Op Sint-Eustatius wonen iets meer dan 3000 mensen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.